Petra ou Michel de just daarheen? Nu kommer til Joe som skal Masada. Masada is testen ruim. Het boos bij zo en daar blijft friesig. Testen ruim kiezen qua. En dan ring ik bij Plio. En men begint soms kan zo moesten we komen naar Joe na. Want we zo kan door geen pim zeker. Ik was een want ik heb papa kom ze weer zo lien. Ik ben lien bij Landevisio. Ik had dan ook de ferme gile quoi. Mais de voyage on met tout le bord morio. Kost op een avond ik hele in tussen. We passeert geen tot. Het boos bij zo en daar blijft razig. We was pas net door de Brisel, zet op de Brisel om bij parkeer PV. Kijk laat door eerst. Ik was heel kom als ik was de Brisel kom als een brood daar. Men misschien op kallen zijn. Wat? Wat visite, hoe dit wat bicicleta tomada. Tomada wat bicicleta. Nou dat de bus wat gedeut was, en dan bus gaan trein. Kan trein en nog een keer treinen. Ik ben trein, die hebben de bonavond meer aan dislokeerd. Daar pleiten iemand trein. Ik moest dan een gele trein, dan te gaan de bonavond daar. Als je bij Kastelin, bij Kemper. Ja, is dit de bonavond daar. Om dit wie woont. Alleen nou moet tout mijn moeder. Of wie waren in Gosje bij toch ja morgen wie zeker quoi. Hij gaat op de prem met Tom. Kijk wat kals naar maar gaat doen. Oh la, kals hoor. Ja, kals maar doen lien wat. Maar niet zo groot loon was. En dit wordt toen maar doen lien. Dan moet je maar doen lien nooit pilioen Peter met ja stamusho. Nee, beschouw stamusho. Tamushu evite tamusha peta. Tamushu, nee, maar melo bien. Als je met trio melo wie malen wie niet met tamushu wie kit. Zet op een heel vers tamushu tegen. Ja, de bitte feit tout ordinaire, tout de finistère. En we bitte gehoord onder tout van water. Mais qui chemin et d'où ça qui chambé tu dans la laboratoire. Als je alles aan mij waar je labor de duurteerburger quoi. Ben je occupe quoi. Je moest een nendelijke maken. De uitremis weer aan het quoi. Je kunt een treger weer vrees wordt aan het je gewoon moeder. Heb bijna je zegt al hoe hij bij Leon, Lodal bij Kerne, Lodal jij bij Morbien. Dus ik kan zeggen de moeder brengen zo je kan de biljoen Morbien. En dat is lien uit. Kost de bel zou wat in de eerste. Men me zeker aan kweker goed was er. Ça me change de prendre lien là quand même je reste bonil là. Et qui est jour il est là. Reste niet pas du rose, mais reste mal tout près. Ce n'est pas très à lire de notre vels. Vels pour l'aurore. Hij was de bij mooi moest wees dat ja stroom tio toch net die hiel zo. Le moet alle fermotor wie je pen net die hiel is baan te man meer quoi. Ja. En wees de weer zo pin dit jaar ook als. Voor de moors met pinvies daar weer een door obrazen. Aperak de juste là et rantonnement et ça que messi en dud de la halle. Et easy. Ben wacht later maar gewoon go later. Ja is de zo met de weven dan hem bij Peter want je peken maar met hebben. Of een keer gaan met mij onim daar weer mee willen. Ik was blij is zo blij is maar zijn ook een brisela. Peter wat peden niet met per en bimde. Peter wa bon da brena gan pe arrière. De maat dan team ook in Milan bij Strisi, zo maar zonder bij Strisi. Even checken zo met zo'n over prix dit was. Wat pe de Israël maar zonder. Agilin. Als je binde je quoi en dan ferm wie na sa want in de legal niet meer. Israël dan maat wat kalles het toch. Dus gezond begin nog een ding lo aan. Oh. Wat zei wat die koning de binnen koning misschien ons quoi. Misschien boos bij zo. Dat zo aan type dat is hem goed. Zo maar is dit. Avoir droit des ernées. Tu vois, wat bicicleta toch. En de bicicleta de blij zo. Goed op Bresel kan go reis plaats de bicicleta. Dat look het. Apenas wa lien gan er de. En lien dan was quoi. Als met dan tu aan lien dan tu alto. Die gwas doet een nire rayon de on a vision. Is mijn hotel qua oh kalzim samen zo je qua sei zo berg kan anders toch. Al minimum bit bij Guayen en een bit die crisis anders dus bonils. Ja. Mais Pépini a Pépin hij die duur en jij een tuin naar een tjort.
Og hvis de går om og ned med gil men han prater. Hvis jeg ikke ni kjente passer og hvis jeg ikke vet hva som minner oss. Han tror hvis de prøver måste hvis de går skatt då en sån. Och det är så som kan inte pröva att där. Sen ni det vet min chans också. Ja. Ja, men väl har passerat vi ska passera alla ska lära ni gå sen det skit. Men en emrenka riet. Ja, det är nog med pepala bo vi går nu ända. Ni bara lite när ni balande vi ska depot. Baptiste Corps. Et je reste pel un dépôt. Ça grosse guerre ma dour quoi. Ça rendra directement d'une usine. C'est une compétition de pourcentage à così. Bah non un dépôt al quoi arrivi tous non de gemir quoi. Qui de bureau porte. Per di ne la nuit mi stas directement non che li loro mais je che la analyse va non. J'ai ouverture une gemir med ouverture une gemir de sti par d'une usine. Registrata un team, par registrata. Pe ce lien avait ze gwerzet hag vido ber pet. Lien langot, vido li sergio quoi. Ah ja. Langot, le lien langot. Gwerz vi mit mer langot vi gem mit. Toile de Bretagne vi get en drata. En merk var ne var machine var Pisa, Toile de Bretagne. Men ik wat pe ik ban nord vi gem sammen. Og vi no vi kin ban zin ban nord, le vi lien. Hag vi chike oer lien e vido ber trawal e svenget. Ah non, ne skal vi gwerz lien vi bag, men skal vi gwerz da. Beslut hul marij quoi, lien vir bag on var mor quoi. Même je begrijpen, dan je begrijpen. En we reden weer een boel zoeken, ben ik scoorde Charbon quoi. Beslut hul dan maar naar Charbon quoi. En zo waren naar Charbon. Met mijn labo het er heel breed daar mitten door het is. La modal brem zive brem hoest brem autobus tot nel persigile quoi. Que je lo gelina, dan moet ik dan met de bleden twee was toch nou op zaken corvea. Men mooi voor plus gros bij bij was eigenlijk monter. Het kind een tijd dat bangs om te gaan zo. En automatisch was ik wist niet wat ik paar de sujen dat op daar. Bij pluur met brand paden. Ik moest een paar de sujen ik leef in de sirage met de maat wat ik erop moest. Dawa. Bij pluur. Bij die Ah nou een paar de sujen want je dan niet naar tomaat. En dan. Hag na he dousa e veze kaset kal lien mo se petra. Ah dan de hoest er een telefoon. Een telefoon wordt dit binnen een telefoon eigenlijk hoelt die handen go quoi. Weet je die kan trein quoi. Hoel ze die op en hebben dan mijn garde ornines. De telefoons landen wie zo. Weet je die ben de wel echt maar door. Ah goed die gemir die zon met die handen zo'n pelbaar ro quoi. Ter zien peu mis kan gemir maar door. Goed is op près moyen ni gwas de près ne dis ça c'est quoi. Oh mais goed beter brislo goleda, brislo sterte. Que de finance. Ah non? Brislo goleda. Vers moyen quoi bij trægen met bimde ko trægen met var machine var sammen. Vi tror sammen der midten der trægen med. Altså vi vil get dem torso og under 1000 torso og tribe bever riller ko tur sammen. Aga rotkant så. Men tror jeg vi skal gøre. Ah ja, tror det han vi tror da. Altså det er nogle detaljer quoi. De er lige så der. Ah det ved du lige så sig quoi. Men hvis vi går på den sti. Ah ja. Der er jo. Der er spændende for. Hvis vi læser som går. Ja. Et je vais tout bugal en til semi. En après mais près on se dit j'en ai passé ça lié du thé quoi ça va. Quand même André là ben fin tous door nou deze dan du tout. Ja. Après ça niet hoe is dat quoi ça. Mais et peler les affaires de loja de ne pas. Bah ni loge ba restaurant ba notel. En notel ba on avait hotel quoi vert. En win tout de très rosier tout. Ah, hier, enfin, tout ça me fait près. Même stier vi Marco, trois vertes. Hag e gwerza var mezin meken. Ah, tout au var mes var ba bodin, tout ne basé stive qui non ben quoi. Tout bantier qui me tire tout basé sur qui me roule ce que var nord quoi. Brem de maat vi que chirene no je vampire. Brem vi cher no brem ma vi tout dig. Mais vi de cher no vi de manti. Mais brem trop change. Brem vi cher no A piu ar gwella da brenan ve. Ar mehet per botet. Ra le vech al bord brennen nes. Ra vech di gwir mes ra vech ge lutet al bord nach gatsto. Men nou veel die zo. Ik moet lasker meester brennen die naar gol ken ra vech joms get abus. Da vech bete die ge pris die vi regeer na. En toen meer wel brennen maar door zo. Daar is pan vech op. Maar no finistera en na han ga Portugals. Men bas ut finistera al. Dan no finistera.
Leon, ja. Carlos doet minder wie de machine met zuurale wisje. Maar met bella boer de machine maar moet er wat door bescheer wat door beschets quoi. Carlos eerste was de eerste voyage. Ik weet ook geen kilometer toch. Wel waar meestal maar was daar loop ik de ging na. Wees je weer zal weer schiet. Wees je spandie dan op kan weer staan. Hoe gaan dan weer wees met de winnen. Wees zal weer snel met die kind. Heb je geen woede? Così tussen rode en te man is breed wat met wie schiet toch. Ja, met mijn chance had ik een trein bien wie maar sport na. Tu kan trein bien de goer de gore quoi. Gore tussen du maar così wees je tussen kan trein de naven daar midden. Hij wist hij bij de hand zei de doos on droog was. Hij wist hij wat droog quoi. En hij wist hij du door stop wil brengen quoi. Wat de toe net was. Zei hij in die hand dan in een gewoon bij droog daar. Autobus wordt het. Als je bij de serie kan alles op de autobus.